is vrijdag 29 januari 2016. Welkom bij Nieuws 1. De fractieleider van de Nationale Democratische Partij NDP, André Misikaba, heeft voorgesteld om zo snel mogelijk stappen te ondernemen tegen de terugroepwet. Het is een onding. De terugroepwet moet op de operatietafel, zei Misikaba. Vanaf de instelling van deze wet in 2005 zijn er alleen maar problemen, zei de assembleevoorzitter donderdag. De openbare vergadering is gisteren afgeblazen nadat de gemoederen verhit raakten. De vergadering begon ruim 4 uren later dan gepland, omdat er 2 besluitenlijsten blijken te zijn over een huishoudelijke vergadering die op 23 juli vorig jaar is gehouden. Om de 10 jaar komt het groene boekje uit. Woensdag is de presentatie van 2015 uitgekomen. In het boekje zijn woorden opgenomen die volgens de schrijvers de meeste problemen geven en woorden die het meest bevraagd worden via taaladvies. In het boekje zijn van de 180.000 woorden 52.000 opgenomen. Dit vertelt Helen Chang. Alle woorden staan wel online bij woordenlijst.org. Dus staat het woord niet in het groene boekje, kijk dan eerst naar woordenlijst.org. Als ik bijvoorbeeld, net wat ik net zei, Antroa anders schrijf, is dat vreselijk als ik een spellingsfout maak? Nee, natuurlijk niet. En dat heb ik die avond ook aan het publiek gezegd dat daar aanwezig was. Spelling is een onderdeel van de taal, van de schooltaal. Spelling is een heel klein onderdeel. En spelling is gebaseerd op regels. Ja. En de regels maken mensen. En de regels veranderen ook omdat de taal groeit. Een taal blijft niet. Een taal is levend. Ja. Daarom hebben we levende talen en dode talen. Een levende taal is een taal die wordt gebruikt door mensen. En zolang de mensen, en dode talen is Latijn, Grieks, ja, precies. Die worden niet meer gebezen, dus die groeien niet, die veranderen niet. Maar het Nederlands verandert. Want woorden als appen en pingen, die bestonden 25 jaar geleden nog niet, toch? Nee. Dus zo groeit een taal vanwege de vooruitgang, de technologie, noem maar op. Maar ook heel veel Surinaamse in Nederland spreken Nederlandse, blanke Nederlanders spreken ook die doekoe op die straat. Dus eigenlijk is Nederlands bijna geen Nederlands meer. Nou wel, maar er is wel invloed. Dus invloed van de mensen en invloed van andere talen en invloed van de technologie. De Wereldgezondheidsorganisatie WHO heeft een spoedteam samengesteld voor Zika na de explosieve verspreiding van het virus. De WHO verwacht 3 tot 4 miljoen Zika-gevallen in Amerika. Last year, the virus was detected in the Americas, where it is now spreading explosively. As of today, cases have been reported in 23 countries and territories in the region. The level of alarm is extremely high. Arrival of the virus in some places has been associated with a steep increase in the birth of babies with abnormally small heads, and in cases of Guillain-Barré syndrome. A causal relationship between Zika virus infection and birth malformations and neurological syndromes has not yet been established. This is a very important point. But it is strongly suspected. The possible links, only recently suspected, have rapidly changed the risk profile of Zika from a mild threat to one of alarming proportions. The increased incidence of microcephaly is particularly alarming, as it places a heartbreaking burden on families and communities. WHO is deeply concerned about this rapidly evolving situation for 4 main reasons. First, the possible association of infection with birth malformations and neurological syndromes. Second, the potential for further international spread
given the wide geographical distribution of the mosquito vector. Third, the lack of population immunity in newly affected areas. Fourth, and the absence of vaccine-specific treatments and the absence of rapid diagnostic tests. We gaan nu over tot de buitenlandse berichten. De Wereldgezondheidsorganisatie WHO zal op 1 februari een spoedvergadering van een expertencomité houden om te bepalen of de uitbraak van het Zika-virus een globale gezondheidsbedreiging vormt. Dat zei WHO-directrice Margaret Chan gisteren. De epidemie verspreidt zich explosief op het Amerikaanse continent. Het alarmniveau is extreem hoog, zei Chan aan vertegenwoordigers van de WHO-lidstaten in Genève. De ziekte die gelinkt wordt aan baby's die met misvormde hoofden in Brazilië ter wereld zijn gekomen, is intussen naar 23 landen en gebieden op het Amerikaanse continent verspreid, aldus Chan. Door de ernst van de situatie beslist Chan om een spoedvergadering bijeen te roepen op 1 februari. De organisatie is vooral verontrust over de mogelijkheid van een verspreiding op internationaal niveau. Volgens de WHO zijn er in Brazilië mogelijk al 1,5 miljoen gevallen van Zika. Maar de organisatie vreest dat er op de hele Amerikaanse continent meer dan dubbel zoveel mensen besmet kunnen raken. We mogen 3 tot 4 miljoen gevallen verwachten op het continent. Zo verklaarde Margot Espinal, een WHO-vertegenwoordiger voor Amerika. Tegelijkertijd waarschuwt hij voor paniek. Dit is geen ebola, aldus Espinal. De Dominicaanse Republiek heeft woensdag het rolerend voorzitterschap van de Gemeenschap van Latijns-Amerikaanse en Caribische Staten, CELAC, overgedragen aan Ecuador. Dat gebeurde tijdens de 4e CELAC-top in de Ecuadoriaanse hoofdstad Quito. Onder leiding van president Danilo Medina zal de Dominicaanse Republiek moeten werken aan het verminderen van de armoede en ongelijkheid in de hele 33 lidstaten tellend regionaal blok. Het is een van de 5 pijlers van de Agenda 2020. Die werd ingediend door Costa Rica en Ecuador, die het voorzitterschap in 2014 en 2015 had. De andere pijlers zijn onderwijs, technologie, innovatie, milieu- en klimaatverandering, infrastructuur en connectiviteit en financiering voor ontwikkeling. Op het gebied van de buitenlandse betrekkingen zal de Dominicaanse Republiek Ecuadors pogingen om de banden tussen CELAC en landen zoals China, Rusland, Zuid-Korea, India, Turkije en de EU voort te zetten. De FARC stelt dat de verwijdering van de rebellenbeweging van de lijst van terroristische organisaties zal helpen de reïntegratie van voormalige strijders in de Colombiaanse samenleving te vergemakkelijken. De FARC drong gisteren bij de Europese Unie erop aan om de groep van de lijst van terroristische organisaties in naam van de ondersteuning van de integratie van de groep in de Colombiaanse maatschappij en de politiek na de afronding van het vredesakkoord met de regering in de komende maanden. De meest eerlijke en consequente zaak is om de FARC te wissen uit de lijst van terroristische organisaties met dezelfde snelheid waarmee we werden opgenomen, zei hoofdvredesonderhandelaar van de FARC, Ivan Marquez, tijdens zijn betoog gisteren voor de commissie van het Europees Parlement voor Buitenlandse Zaken via de videoconferentie. De FARC werd in 2002 toegevoegd aan de EU-lijst van terroristische organisaties. De groep wordt beschouwd als een terroristenorganisatie door de Verenigde Staten sinds 1997. Dit was het dan voor Nieuws 1.
Voor meer nieuws verwijs ik u naar het nieuwsblok om 5 uur en het journaal om 7:30. Fijne dag.